Het is een hele tour, de renovatie van de kap dat Hoanne opkomen mat. En het is een soort jild. Maar een tjerkentour zonder Hoanne is vanzelfs geen echte tour. Blijdschap dus bij de koster van de tjerken. Ja, daar ben we heel erg blij met, want we hebben hem wel heel erg mist, de haan. En ja, we willen altijd even kijken waar de wind vandaan komt hier in Harlingen, dus we zijn blij dat hij weer terugkomt. Het is ook een hele tour om boppen te komen. De eerste helft met de lift en dan met 12 snelle trapjes omheen. Dit is deel 1. Werk dus, ik voor de oornimmer. Maar ik mooi werk om de spits weer in oude steer te herstellen. Nou, omdat wij helemaal bovenin bezig waren, omdat wij 2 hele lijn constateerd hadden dat de koningsstiel krijgt onder leden moet ze. Nou ja, zwaar beschadigd of verrot is. En nou ja, goed, uiteindelijk hebben we met z'n allen besloten dat de werkzaamheden waar we toen op dat moment mee bezig waren te staken. En te beginnen van een plan te maken om die koningsstielen weer in de water te maken. En uiteindelijk hebben we 2 heel verder. En nu hebben we zo vier dat we eindelijk de stijger gelegen gaan. Dat we krijgen bouwvergadering om het spul te beginnen. En met z'n allen hebben we nou besloten dat we het plan betacht en zo voeren we het nou weer uit. En dat plan is? Het bovenste deel van de spits deels ontmantelen. En de koningsstielen tot het laatste look, dus zeg maar een meter of zo aan verwijderen. Dus dan met de 3 dakvlakken, misschien 4 met die hellen worden. En dan hijsen we er een nieuwe koningsstiel in. En die wordt op authentieke wijze weer herplaatst. Zodat we aan dat kruis, dat 450 kilo weegt, minus de Wiana en de pijnappel, we veilig kunnen staan op het toer van Haas. De renovatie op hemzelf is net hier staat duur. Het is de veiligers voor de werknemers die de renovatie uitvieren. De meeste kans zit in het stijgerwerk. Relatief gezien het bouwkundige deel maar een fractie van de totale bouwsom. We gaan hier te maken met de arbeidsinspectie en de veiligheid voor de jongens die werken moeten. Ja, is het gewoon noodzakelijk om je volledige stijgerdeel te bouwen. De luik, de hoogste luik. Hier is ook een ladderhaak zoals je kunt zien. Maar vanaf hier, ongeveer een meter of 6, 7 naar boven toe, wordt de spits ontmanteld. En de stijl die wordt dan afgehaald. En de keep is ontbonden. En dan wordt het dus compleet vervangen. Je moet nagaan, als referentie aan de overkant daar heeft de katholieke kerk. Hoe hoog we zijn. En de hele muts, zeg maar. En ook de bovenbouw wat erop komt. Wat de krachten daarop op afkomen. Dus het is echt wel zaak om dit goed te vervangen. In augustus stiert de Hoanne weer op het tour als het goed is. Zo ongeveer het mooiste plakje van Haas. Het uitzicht is om van plezier te kraaien. Ze bent toch over het algemeen hoor je wel dat mensen er blij mee binnen. Want er jet een Hoanne op het tour. Ja, het is de kers op de taart, zeggen ze hier.